Oké, ik hoop dat je het zo kunt zien. Wat hebben we nodig? Een beker. Ik heb Kek 800. Even kijken. Ik kan het niet echt goed zien volgens mij. Zo. Kek 800. We hebben water nodig. Ik gebruik Liquitex. En dit is Brilliant Gloss. Gebruik ik heel erg vaak. En we hebben vloedrol nodig. Niet al te veel. Oké, we beginnen dus met zwarte verf. En ik gebruik Artist Loft. Niet alle verf hoor. Maakt niet uit wat voor verf je gebruikt. En een roerstokje. Heel belangrijk, want anders kun je niet roeren. Dan gebruik ik ongeveer, even kijken, laten we het hiermee doen. Nou, het zijn ongeveer twee vingers. Ongeveer twee vingers verf. En doen we vloedrol. Ik doe eigenlijk niet al te veel vloedrol. En dan ongeveer ook naar anderhalve vinger vloedrol. Ongeveer. En dan gebruik ik Kek 800. Niet al te veel, ja, ongeveer een kleine theelepel, niet te veel. En Liquitex, en dan gebruik ik ook niet al te veel, anderhalf. Twee vingers ongeveer. Hetzelfde met de verf. En dan gaan we roeren. Zodat het mooi gemengd wordt. Met alle bestanddelen, producten. En dan gebruiken we water. En dan gaan we roeren. En eigenlijk wat ik dan graag wil hebben, is bijna melk tot crème-achtig mengsel. Dat is wat ik graag wil. Sommigen willen het heel erg dik hebben. Dat heb ik dus niet. Ik heb dus behoorlijk dun. En als je ziet, is dit nog te dik. Er komen namelijk van die bergen op de, op de verf. Zoals, ja, bergjes. En het is te dik, dus ik doe nog wat water erbij. Het is nog te dik. Ik doe nog een paar druppels.
het voorbereiden op verf. Takes time. Iets te dik. Een paar druppeltjes. Dus de meeste van je tijd zit je dus in je studio om verf te mengen en om het te krijgen zoals je wilt. Dus een beetje melkachtig, cremig verfmengsel, dat heb je nodig. Niet te dik en ook niet te dun. Dus eigenlijk dus namelijk werken op gevoel. Dan komen we al behoorlijk die richting uit. Ietsjes te dun, te dik. Een klein beetje in die richting. Een paar druppeltjes. Dus voornamelijk is het werken op gevoel. En wat je dus moet hebben, is niet dat het uitdruppelt, maar dat het dus. Ja, zie je dat? Het heeft dus een streepje. Zeg maar. Het is een beetje slijmerig, crème, maar toch dun. Een beetje te dik. En zorgen dat het niet te afdruppelt. En dat het gewoon één lijn. Het ligt er natuurlijk ook aan welke verf je gebruikt. De ene verf is wat dikker dan de andere. Het is nog te dik. Dit is dus een behoorlijke dikke verf. Dus dan hebben we iets meer water bij nodig. Je hebt zeg maar meer water nodig dan vloedrol, kijk-100 en Liquitex. En sommigen gebruiken heel veel vloedrol en dat heb ik ook geprobeerd. Maar wat je dus krijgt is de kleuren vervagen langzamerhand op het doek. Dus dat wil je echt niet hebben. Dus als je zeg maar zwart hebt, dan wordt het dan donkergrijs. Maar dat moet je dus niet hebben. Echt mooi diep rood, zoals de eerste. En dan krijg je licht rood, een beetje vaag rood. En dat doet vloedrol als je daar te veel van gebruikt. En dan komen we aardig de richting uit wat we moeten hebben. En dit is dus behoorlijk veel. En je kunt ook gewoon kleine bekertjes gebruiken als je gewoon een kleine canvas hebt, zeg maar. Of niet zoveel nodig hebt. Of je gebruikt gewoon stukken. Kleine potjes. Jampotjes of honingpotjes, wat je ook maar hebt. Aardig
Dit is aardig. Dit is perfect. Ja, dit is perfect. Dus als je goed kunt zien, dat het is dun, maar toch ook crème, crèmerig. Nou, dat moeten we dus hebben. Nou, dat was het. Want dit kun je gewoon, ik heb een zwart gebruikt. Maar je kunt alle kleuren kun je dus hiervoor gebruiken. Het is behoorlijk prijzig, maar je hebt echt niet veel nodig. Dus Liquitex, Tech Egg 100, ook niet veel nodig. Heel iets maar, een theelepeltje. En Vloedro, ook niet veel nodig, ook maar heel iets. Soms komen hier wat klodders bij, die kun je dan gewoon eruit halen. Helemaal niet erg. Water heb je dan nodig om te verdunnen. Dit was het dan eigenlijk. En dan heb je ook nog de cloud oven, wat ik dan heel vaak gebruik. Dit is de cloud oven. En de cloud oven gebruik je met ZNML. Dat is deze. En dan doe je dus precies hetzelfde mee, alleen je gebruikt dan heel iets van dit en dan heb je een cloud over effect. Dus dan zeg maar, dan heb je niet de verf, maar dan heb je cloud over niks en deze bestanddelen heb je dan ook nodig. En dan, ik heb dan crème en als je dan iets wit bij doet of een andere kleur, dat kan ook nog wel, maar je hebt dan crème, dus eigenlijk doe je er ook crème bij in. Ietsjes van de verf, dan heb je een cloud oven mix, zoals deze, zeg maar. Die kun je gewoon bewaren. Maar dit zijn eigenlijk de bestanddelen wat je nodig hebt. Dus verf, kijk en 100, vloedrol, Liquitex, kun je allemaal bestellen en water, internet. En dit is dan de basis. Mooi dun en crèmig. Dat moeten we hebben. We moeten echt niet te veel verf op het doek hebben, want dan krijg je cracks. Ik bedoel, dat wil je niet. Tenminste, ik niet. Dus, nou, even kijken. Dat was het dan. Ja, volgens mij was het dan. Alles al klaar liggen voor de volgende. Dus het wordt weer spannend. En misschien ga ik de volgende keer ga ik wel uitleggen hoe je het doek het beste. Deze dan. Ik heb deze gekocht. Best wel groot. Even kijken, wat is het? Ja, het zal wel iets van 50 bij 40 zijn, volgens mij. Staat er niet eens op, joh. Wat raar. Nou ja, al goed. Maar dat maakt niet uit. Maar dan zal ik proberen om zo fijn mogelijk uit te leggen hoe je het doek, welke kanten je op moet doen. Of moet. Eigenlijk moet niks hoor. Het is gewoon lekker speels. Je blijft gewoon lekker speels. En je ziet eigenlijk wel wat er gebeurt met de verf. Maar voornamelijk met verf mengen is het op gevoel. En ik gebruik geen oliën. Dat doe ik niet. Alleen om te testen of weet ik veel. Dan gebruik je wel wat. Dan wil je wat gebruiken en experimenteren. Maar vooral speel zijn. En ik weet zeker dat je gaat lukken. Dus al deze bestanddelen, als je dat hebt, dan kun je prachtige schilderijen maken. En dat weet ik zeker. Dus oké, ik hoop dat het leerzaam was. Tot de volgende keer. Bye.